Mondardi, goedemiddag, good afternoon. Welkom bij de persconferentie ter gelegenheid van het Koninkrijksoverleg Buitenlandse Betrekkingen, ofwel COP. In het overleg komen de 4 landen van het Koninkrijk bijeen voor de afstemming van het buitenlandbeleid van het Koninkrijk. Een warm welkom voor premier-minister Di Aruba, Evelien Wever-Kroes, de Prime Minister of Sint Maarten, Silveria Jacobs, minister Wopke Hoekstra van Buitenlandse Zaken en naturalmente premier-minister Gilmar Pisas. Zij zullen alle een korte uitleg geven van hun indruk van de vergadering die ze hebben gevoerd. Daarna is er gelegenheid tot het stellen van vragen, waarbij we uitgaan van 1 tot maximaal 2 vragen per medium. En dat moet omdat we rekening moeten houden met het strakke programma van de verschillende delegaties. Het woord is aan minister-president Pisas. Premier-minister. Dank je, Corinne. Feliz tarde. Todos estão escutando via de of outro meio de comunicação. Feliz tarde na medio de prensa também. Vandaag hebben we het jaarlijks Koninkrijksoverleg Buitenlandse Betrekkingen gehouden. Ik wil de minister-president van Aruba, mevrouw Wever-Kroes, de minister-president van Sint Maarten, mevrouw Jacobs, alsmede de minister van Buitenlandse Zaken, de heer Hoekstra, nogmaals welkom heten op Curaçao. Het overleg vanmiddag is goed verlopen. Ik ga nu over in het parlement om een paar aangehaalde punten uit het overleg toe te lichten. Encuentro de ahorita para Curaçao, Aruba, Sint Maarten en Holanda. Intercambiar de opinião sobre o tema de relação exterior, que está regardado nos tour como país também reino. De reunião de hoje meio-dia, nós tocamos, entre outros, o tema de Venezuela. Nós falamos que nós vamos continuar com nossa conversação com Venezuela para gradualmente abrir fronteira. Com Venezuela, nós vamos falar a condição para a qual aquilo tem que suceder. Já acaba nossa manda para Venezuela invitação para vir junto e hasta me oferecer para ter a seguinte reunião com Venezuela aqui na Curaçao. Também nós toca o tema de impacto que a guerra na Ucrânia tem riba nossa sociedade em geral, que traz subida de preço de crudo e produtos no supermercado. Nós temos nota de custo de vida da vida mais caro. Además, a intercambiar também o crime organizado transnacional e com o reino nos mestra junto para combater isso aqui. A reunião estava obviamente e construtivo, que nos hace certo para a persona. Para seguro que junto nós vamos chegar na resultado na concreto, na benefício de nós todos, riba o terreno de relação exterior aqui. Corinne, palavra. Dank u, minister. Nós seguimos com o premier-minister de Aruba, a senhora Evelien Wever-Kroes. Mondardi. Wij zijn vandaag hier in Curaçao voor een Koninkrijksoverleg Buitenlandse Betrekkingen. Ik ben zeer blij hier weer te kunnen zijn in Dushi Curaçao. En het is ook heel prettig om weer in persoon dit soort vergaderingen te kunnen houden. De laatste was in 2019. Dus dit is de eerste keer dat wij samenkomen met de 3 premiers en de minister van Buitenlandse Zaken om het buitenlands beleid af te stemmen. Het was een hele goede vergadering, een vlotte vergadering, waarbij alle punten aan de orde zijn gekomen. En wat Aruba betreft zeer relevante thema's. We hebben het gehad natuurlijk over, zoals collega premier van Curaçao al zei, we hebben het gehad over de Oekraïne, de oorlog in Oekraïne en de impact daarop op onze landen en het buitenlands beleid. Dit is echt een heel belangrijk punt voor ons allen. Maar we hebben het ook gehad over de regio. En natuurlijk over de regio hebben we de verschillende landen de revue gepasseerd. En we zijn vrij gedetailleerd ingegaan op de situatie in Venezuela. Zoals premier Pisas al zei, we hebben het gehad over de heropening, de gefaseerde heropening van de grenzen, waar we met z'n allen achter staan. Maar eerst dat we goede afspraken maken met Venezuela over de heropening. Premier Pisas heeft de eerste handreiking gedaan. En ik heb er vertrouwen in dat het dan wel goed komt. We hebben het ook gehad over de SITS. Ongetwijfeld zal mijn collega premier van Sint Maarten daar verder iets over zeggen. En met name hoe wij zouden kunnen komen tot fondsen, accesso naar fondo, ten behoeve van de SITS-landen.
En ook om de SIDS-problematiek, de Small Island Development States-problematiek, waar Aruba dus een onderdeel van is, ook mee te nemen in het buitenlands beleid en op de internationale agenda te plaatsen. Nogmaals, een hele goede vergadering. Ik ben heel blij hier te zijn, met goede afspraken. Ik eindig dan ook weer met de opmerking: hoe meer wij samenwerken, hoe meer wij kunnen bereiken voor onze volkeren. Dank u wel. Dank u wel, minister Wever-Kroes. En we vervolgen met de minister-president van Sint Maarten, Ms. Sylvia Jacobs. Dank u. Bontadi Turhende. Goedemiddag allemaal. It's a pleasure for me to stand here. I want to give thanks to Curaçao for hosting this meeting, this very important kingdom consultation on foreign affairs. It is really the first in 3 years face-to-face. So for my colleagues, I want to say thank you for the great collaborations in the discussions and for the cooperation to meet the needs of our entire kingdom. 2022 is bittersweet for several reasons. Internationally, we have seen the containment of the COVID-19 pandemic, the global reopening, and the decline in Zoom diplomacy. Moreover, we have seen a significant return to leisure travel, which has been critical for us as a tourism-based economy. Unfortunately, we have also witnessed the economic fallout of the pandemic, the rise in energy costs, and a global food and security crisis. All of this on the backdrop of the Russia-Ukraine crisis that continues to amplify the aforementioned situations and challenges. As a small, non-independent country, our influence on foreign affairs is very limited, but the impact of those phenomena mentioned is felt sharply in our region. St. Maarten remains committed to working with our international and regional partners, including organizations and like-minded countries. The relationship with the Ministry of Foreign Affairs is critical in achieving this, and the COB, which we took part in today, remains an important vehicle for us in ensuring that all our concerns are considered, pooling together our collective resources and expertise in the formulation of a kingdom foreign policy that includes a strong SIDS perspective, as my colleague Wever-Kroes mentioned. In that respect, today during our consultations, I took part in all of the discussions that were mentioned by my colleagues, but I was happy to present and make a call on issues important to us as SIDS, including the recognition of the multidimensional vulnerability index, the capacity challenges that we face, both financial and of a human nature, climate change and climate mitigation, as well as adaptation challenges and the finances to do so. And in that regard, the upcoming COP27, and moreover across all international platforms within which we speak as a kingdom, I truly stress the importance of a position that is inclusive and reflects the realities of all parts of the kingdom. It's been an honor to represent the people of St. Maarten in this COB discussion, consultation, and I look forward to the concrete afspraken, as was mentioned, and decisions and actions that will follow from this. Thank you. Thank you, Prime Minister Jacobs. We zetten de persconferentie voort en we geven het woord aan minister Hoekstra. Dank u wel, dames en heren. Bontardi, goedemiddag. En misschien dat ik mag beginnen met minister-president Pisas van harte te bedanken voor de werkelijk uitstekende ontvangst en ook hele vruchtbare vergadering die we met z'n vieren en uiteraard met onze teams achter de rug hebben. Het is voor mij de eerste keer dat ik in mijn rol als minister van Buitenlandse Zaken hier ben, maar voor mij persoonlijk was het een warm weerzien met dit geweldige eiland. En ik ben heel erg blij dat we vandaag in de gelegenheid waren om met elkaar van gedachten te wisselen. Zoals de premier al hebben gezegd, er is natuurlijk heel erg veel aan de hand in de wereld en uiteraard ook hier in de regio. En we hebben uitgebreid gesproken over de verschrikkelijke oorlog die Rusland is begonnen op Oekraïns grondgebied en wat dat betekent voor de vrede, veiligheid en stabiliteit van Europa. Maar hoe we ook tot hier in de regio de gevolgen voelen, bijvoorbeeld op economisch gebied. En belangrijk daarbij is om te benadrukken hoezeer wij ook gezamenlijk optrekken als landen. Bijvoorbeeld in de vergaderingen van de Verenigde Naties, waar we gezamenlijke signalen afgeven en aangeven dat wat Rusland doet
volstrekt onacceptabel is. En ik zou de collega's ook zeer willen bedanken hoe we samen optrekken als het gaat over sanctiewetgeving in het hele Koninkrijk. En ik realiseer me zeer, wij realiseren ons natuurlijk zeer dat de gevolgen van de oorlog ook hier ten diepste voelbaar zijn. Als het gaat over de energieprijzen, over de voedselprijzen, over de inflatie. Dat raakt ons allemaal. Dat raakt al onze bedrijven en al onze families. Dames en heren, dit is vanzelfsprekend een zeer wezenlijk en belangrijk forum om met elkaar ook gemeenschappelijke ervaringen te delen. En dat is precies wat we ook vanmiddag gedaan hebben. Wat vangen we op in onze netwerken? Wat horen we? Hoe kunnen we elkaar versterken? Wat kunnen we van elkaar leren? Juist om, zoals de collega's al zeiden, de veiligheid en de welvaart van onze landen en de inwoners, om wie het uiteindelijk ons allemaal te doen is, verder te verbeteren. En ook hebben we gesproken over effectieve internationale samenwerking in de Caribische regio, Latijns-Amerika en Europa. Bijvoorbeeld ook om criminele netwerken en de daarbij behorende drugshandel te bestrijden. En dan zijn er globale uitdagingen die de hele wereld treffen. Variërend van klimaatverandering tot het verbeteren van mensenrechten, de rechtsstaat, persvrijheid. Thema's waar de hele wereld mee te maken heeft en waar wij juist ook in grote gezamenlijkheid in willen optrekken. En verder, de collega's hebben ook dat genoemd, hebben we vanzelfsprekend gesproken over het grootste buurland van het Koninkrijk, Venezuela. Over de interne situatie daar, de betrokkenheid van de internationale gemeenschap en ook de erkenning dat de relatie tussen Venezuela en het Koninkrijk in de nabije toekomst complex zal blijven. Er zijn veel bilaterale belangen die we proberen te behartigen. Bijvoorbeeld het gefaseerd en gecontroleerd heropenen van de grens, die overigens Venezuela zelf in februari 2019 heeft gesloten. En de verwachting, en dat werd zo even ook al gememoreerd, is dat we op relatief korte termijn met technisch overleg met Venezuela kunnen beginnen, of kunnen hervatten zou ik eigenlijk moeten zeggen, om af te spreken hoe een geleidelijke opening, want daar zal het over gaan, dan zou moeten plaatsvinden. Dames en heren, nogmaals, geweldig om hier te zijn. Zeer veel dank aan de premiers voor de voortreffelijke vergadering en nogmaals aan u, minister-president, voor de ontvangst. Zeer gewaardeerd. Dank u, minister Hoekstra. Nós seguimos com a conferência em parte de Hassi Pergunta. Er kunnen vragen worden gesteld in 3 talen, Nederlands, Papiamento of Engels. Natuurlijk wordt het antwoord gegeven in de voorkeurstaal van de persoon aan wie de vraag wordt gesteld. Ik begin met mevrouw Trinidad, direct. Goedemiddag, mevrouw Trinidad voor het bedrijfsmedie Curaçao. Mijn vraag is aan de heer Hoekstra. Vorige week was er behandeling Koninkrijksbegroting. Sorry, mevrouw Trinidad, bedrijfsmedie Curaçao. Welkom Curaçao. Vorige week was er behandeling Koninkrijksbegroting, waarbij zeker de staatssecretaris Van Huffelen heel erg, laten we maar zeggen, worried. Ze was heel erg bezorgd. In die zin van dat zij vragen moest beantwoorden wat betreft mevrouw Roeling Kamminga. En ze zei dat haar departement in ieder geval ondersteuning zal geven aan de toezicht wat betreft de grenstoezicht. Dus ondersteuning zal geven aan de grenstoezicht voor wat betreft Venezuela. Maar wat betreft uw ministerie van Buitenlandse Zaken, u heeft gezegd dat er dus technisch grensoverleg zal zijn met Venezuela, maar in fases. De staatssecretaris zei dat dat een plan zal zijn voor wat meerdere jaren. Hoe moeten wij dit bekijken? Nou, wat we vanzelfsprekend doen, en dat geldt voor de Rijksministerraad, maar geldt ook voor de reguliere ministerraad, is dat we daar echt gezamenlijk tot standpuntbepaling komen. En dat geldt voor de korte en de langere termijn. En wat wij besproken hebben, en dat wordt overigens ook breed gedeeld door het gehele kabinet aan Nederlandse zijde, is dat er nu een paar dingen ons te doen staan. Op de eerste plaats, op technisch niveau, de gesprekken hervatten. Overigens met de kanttekening dat dat natuurlijk niet een erkenning inhoudt. En dat we daarbij in die gesprekken heel nadrukkelijk dat doen namens alle 4 de landen. Rekening houdend met de positie van alle 4 de landen. En dan hopen tot afspraken te kunnen komen met
met het grootste buurland van het Koninkrijk. En dat is naar mijn waarneming ook exact hoe de staatssecretaris Van Huffelen bedoeld heeft. Tweede vraag, mag ik je vragen om het kort beknapt te houden? Waarom is nu op dit moment Nederland on speaking terms met Venezuela? We kunnen ons herinneren, de raffinaderij die hier ligt op Curaçao staat stil, dat draait niet meer. Nederland toentertijd wilde niet meer samenwerken met Venezuela, omdat ze natuurlijk ook partners zijn, jullie met de Verenigde Staten. Maar waarom nu on speaking terms met Venezuela? Waarom vraag ik dit? Want er zijn toch wel veel vragen in het volk van Curaçao. En het lijkt aan de andere kant toch wel raar waarom nu toch de gelegenheid is om weer met Venezuela te praten. Ja, voor de goede orde, wat wij overeengekomen zijn en wat we ook hebben laten weten, is dat we op technisch niveau met elkaar bespreken hoe op termijn open te gaan tot het weer openen van de grens. Dat is iets volstrekt anders dan het erkennen van de verkiezingsuitslag zoals Maduro die beleeft. En u weet, breder, er zijn er grote zorgen over het democratisch gehalte, over de mensenrechten situatie en in de volle breedte over wat er in Venezuela plaatsvindt. En overigens ook over al die mensen die zich dus genoodzaakt hebben gevoeld het land te verlaten, waar Aruba, maar ook vanzelfsprekend Curaçao en andere landen ten volle mee te maken hebben. Dus wat wij nu doen is in gezamenlijkheid die eerste stap zetten, maar dan gaat het echt over technische gesprekken en te kijken hoe daar tot een mogelijke eerste stap te komen. Dat is wat we nu doen. Dank u, minister Hoekstra. J.C. Zulvaran, vigilante. Goedemiddag iedereen. Dit is voornamelijk voor minister Pisas en minister Hoekstra. Jullie hebben het heel veel gehad over de grenzen van Venezuela en Curaçao gaan open en over mensenrecht. Op dit moment zijn er 3 Antilliaan Nederlanders opgesloten op Venezuela. Ze zitten nu een jaar vast ongeveer, vanaf december 2021. Nog steeds geen behandeling gehad. Onder andere de reden was, de rechter is ziek, de procurador-generaal is ziek, et cetera, et cetera. Wat hebben jullie hierover besproken en zijn jullie hier op de hoogte? Ja, zijn we zonder meer van op de hoogte en de minister-president heeft dat ook nadrukkelijk nog weer bij mij onder de aandacht gebracht. En wat wij altijd doen voor alle inwoners van ons koninkrijk is dat als zij in den vreemde met justitie in aanraking komen of in de gevangenis belanden, dat we dan proberen contact te zoeken, dat we proberen de rechtszaken te volgen en op het moment dat mensen echt gedetineerd worden, dan proberen we ze ook altijd te bezoeken. Daar maken onze ambassades in de volle breedte heel veel werk van. Dat proberen we ook specifiek in deze situatie, waar het overigens heel erg lastig is, vanuit onze ambassade in Caracas. Los van de specifieke consulaire casuïstiek is het helaas zo dat, precies de situatie waar u naar verwijst, we daar behoorlijke hindernissen hebben gezien in het verleden. Maar we zullen ons blijven inzetten, ook voor de mensen waar u naar verwijst, om ervoor te zorgen dat we tenminste in contact kunnen komen. En we zullen altijd blijven aandringen op een eerlijk proces of het anders vrijlaten van mensen. Tweede vraag voor vigilante. Men parece que contestar natural. Nós estamos em situação que está uma situação que atrece o doloroso para o Kosovo. Nós tratamos em começo seguro para chegar na autoridade venezuelana. Nós estamos speaking terms. Agora aqui nós temos com o honor, com o prazer, com a abertura. Nós estamos agora aqui canciller que tem que custar outro e acaba ayer. Consul, of de caso aqui, embaixador, há chance de acesso na primeiro detenido, então amanhã dos que trabalham de 2. Então, e na começar o processo para nós passar a situação na sua totalidade, mas não está em vista de que, passou na não está dando uma informação, o que nós trabalhamos a pista, então a pista que nós temos é trabalhar de maneira, de caso aqui, senhor Hoekstra, avisa que nós também trata para com o processo que bom, ou nós também brinca para a liberdade. Esse aí, tal qual nós precisa que nós chega na TIE, que nós começar intensivamente para que nós possa deal com a situação aqui. É lamentável, toma tempo, é tempo que toma de que nós reação de parte da autoridade venezuelana.
Ja, mi ultimo pergunta é, tá combin Holanda tem intermediar tem tipo de coisa aqui de concorso Venezuela não pode ser direto. Bom, maneira você acaba a relação exterior, tá cai bom de Holanda, no caso aqui, Venezuela particular, tem a situação que você acaba de fazer passado e sanciona tudo isso que dan a wad tomado, no caso aqui na pedir nos tour, que tem reino para dan atender com Venezuela, pelo que trata de relação exterior. Minister, não se minister limita, não se limita door que Holanda tem intermediar de relação no exterior. Bom, no caso aqui não, nós vamos pensar em situação que trata de evitar, de momento aqui, outro ponto que pode estar bem dilante, deve que não vamos por mira com a situação aqui de tal índole, basta tempo acaba com a relação entre Venezuela e Reino, não está maneira se vamos a fronteira tudo isso que não será, anterior deve com a relação exterior, tá cai boa Holanda, então na pedir nós para nem pensar maneira então para nós por tu não acesso para não possa trabalhar aqui para chegar na solução de problema, tantíssimo problema não tem, não está rápido e outro para nós por sacar a pessoa não voor die será mais livre possível. Dank je, meneer Prins. Rick Hart, oh sorry meneer. Ik ben het zeer eens met wat de minister-president zei. Wat ik toch nogmaals zou willen benadrukken is dat de ambassades er zijn voor alle landen en alle inwoners van het Koninkrijk. En het is ook niet voor niks dat ik toevallig vorige week nog met een van de gevolmachtigde ministers contact had over een diplomatieke casus van inwoners uit een van de landen in een Europees land. Dus de ambassades zijn er voor ons allemaal en zo hoort het ook. Rick Hart. Meneer Hoekstra, u was tot niet zo heel lang geleden eigenlijk geen voorstander van het aanbieden van excuses voor het slavernijverleden. Intussen is zijn er verschillende uitspraken gedaan door onder andere uw collega Van Huffelen, uw ministercollega Bruins-Slot. Het lijkt erin dat er beweging is binnen de Nederlandse regering over het aanbieden daarvan. Hoe staat u daarin? Ja, dat eerste stuk dat laat ik echt voor uw rekening. Wat glashelder is en wat eerder door de minister-president en door Alexandra Van Huffelen onder woorden is gebracht en waar ik het zeer mee eens ben, is dat dit natuurlijk een schandvlek is in onze geschiedenis. Met verschrikkelijk leed tot gevolg. En dat ook een verantwoordelijkheid betekent voor ons in het hier en nu. En dat wij verwachten dat ergens in de komende periode we daar ook concreter op kunnen terugkomen. Tweede vraag, Rick. Kunt u dat iets specificeren, concreet op terugkomen? Ja, dat vind ik niet zo hoffelijk naar de collega's die er het meeste over gaan. Want dit raakt in de eerste plaats de staatssecretaris. U heeft haar uitspraken gezien. En dit is overigens iets waar we in grote gezamenlijkheid in optrekken als ministerraad. En waar ook de minister-president, staatssecretaris Van Huffelen en overigens ook de andere leden van het kabinet en ik eensgeestig zijn als het gaat om hoe uiting te geven aan de gevoelens die ik net ook onder woorden probeerde te brengen. Dank u wel daarvoor. Mijn tweede vraag gaat over de KLM. Ik neem aan dat u op de hoogte bent van het schrappen van vluchten van de KLM. Is daarover gesproken binnen het overleg en kan de Nederlandse regering hierin iets betekenen? Ja, daar hebben we over gesproken. Terecht heeft de minister-president daar ook aandacht voor gevraagd. En dat begrijp ik ook heel goed, omdat als je realiseert hoezeer Curaçao, maar overigens ook de andere eilanden afhankelijk zijn van toerisme. En voor Curaçao specifiek geldt hoe belangrijk toerisme uit Nederland is, dan brengt dat met zich mee dat die verbinding voldoende adequaat moet zijn om de toerisme te kunnen faciliteren. Dus daar hebben we zonder meer over gesproken. We hebben daar ook gezamenlijk het belang van onderstreept. Tegelijkertijd ook de erkenning dat KLM natuurlijk een onafhankelijk bedrijf is waar niet, ik al helemaal niet als minister van Buitenlandse Zaken, maar ook de andere ministers niet aan de knoppen zitten en bepalen hoe het vluchtschema eruit ziet. Maar dit is wel iets waar terecht om aandacht wordt gevraagd en wat gewoon van groot belang is voor het eiland. En overigens is er ook eerder aandacht voor gevraagd in de Rijksministerraad. Dan gaan we naar Dick Draaier. Goedemiddag. Goedemiddag. Dick Draaier, NOS Nederland, onder andere. Ik wilde toch weer teruggaan naar Venezuela, naar de grens.
Ik hoor een enorme voorzichtigheid van alle 4 collega's, nou 3 collega's eigenlijk, want mevrouw Jacobs heeft het er niet over gehad volgens mij, ten aanzien van de manier waarop er uiteindelijk een opening moet worden gevonden. Die voorzichtigheid begrijp ik alleen maar in de context waarin niet alleen Venezuela als verantwoordelijke voor de grenssluiting, maar vooral ook de landen zelf moeite hebben om de grenzen weer open te halen. In Aruba weten we daarvan, u heeft daar zelf meerdere malen over gesproken. Ik zou toch graag willen horen van u drieën waar de pijnpunten nou liggen om het nu allemaal zo gefaseerd en zo geleidelijk te doen. Want ik denk dat de bevolking van Curaçao en ook van Aruba geïnteresseerd is in welke datum is er eigenlijk gesteld, welk tijdspad is er eigenlijk om de grenzen weer open te krijgen. Zal ik beginnen dan? Ja, natuurlijk. Dank voor uw vraag. In Aruba speelt heel erg het feit dat wij een geordende heropening van de grenzen willen bereiken. Dat betekent dat wij afspraken moeten kunnen maken met Venezuela over de heropening van de grenzen. Ik breng u even terug naar 2018. Niet de grenssluiting in 2019, maar 2018. Toen de grens met Aruba was gesloten in januari en Aruba werd beticht van het stelen van koper uit Venezuela. Toen bleek dat Aruba geen koper importeert, maar wel sprake was van doorvoer van koper. Maar die doorvoer geschiedde altijd met officiële documenten. Daarvan zei Venezuela daarna, maar die zijn vervalst. Dus toen hebben we goede afspraken gemaakt, een wasstraat noemen we dat, onder welke voorwaarden, welke boten, van welke haven kunnen vertrekken. En de havenmeester daar had direct contact met onze havenmeester, zodat het goed kon worden afgestemd op elkaar. Die afspraken willen we nu weer maken. Die afspraken zijn nu niet meer in place. Die hebben toen goed gewerkt. Op dit moment heeft onze havenmeester helemaal geen contact met de havenmeester in Falcón. Dus we willen echt aan tafel om die concrete afspraken te maken. En dan kunnen we het hebben over een geordende heropening van de maritieme grens. Als we het hebben over gefaseerd, wil Aruba heel graag beginnen met de maritieme grens, om dan over te kunnen gaan tot het importeren, invoeren van fruit, groenten tegen wat lagere prijzen dan wij nu krijgen. Want ook in Aruba hebben we te maken met inflatie. Dus eerst de maritieme grens, dan misschien de privéjachten en dan naar de luchtgrens en naar de privévliegtuigen. Dat is het gefaseerd, als we het hebben over gefaseerd. Maar heel belangrijk is om goede afspraken te maken. Ja, in de aanvulling, het gaat natuurlijk om een internationaal hele ingewikkelde context en een hele precaire situatie. We bespraken net al de grote zorgen die we hebben over de democratie. Ons oneens zijn met de claim van Maduro dat hij de verkiezingen zou hebben gewonnen. Grote zorgen over de mensenrechtssituatie, grote problemen op het gebied van migratie. Zoals Aruba die ook ondervindt. Tegelijkertijd ook de wens van onder andere Curaçao om te kijken wat er stapsgewijs wel mogelijk zou zijn. En dat allemaal in een context waarin de Europese Unie, de Verenigde Staten en andere belangrijke partners grote zorgen hebben over Venezuela, maar bovendien ook hebben gezegd er moeten eerst betekenisvolle stappen worden gezet voordat we over kunnen gaan tot het verlichten van sancties. En zo'n type proces, waarin je dan ook per se als landen gezamenlijk wil optrekken, dat is ook onze kracht, dat vraagt om grote zorgvuldigheid. Dus daarom kondigen we nu het start van de dialoog op technisch niveau aan. Dick, mag ik je even vragen om de microfoon wat dichter bij je mond te houden? En een tijdspad? Dat gegeven dat je daar ook te maken hebt met de wederpartij, is het heel lastig om daar wat over te zeggen. Ik zou ook willen verwijzen naar sommige van de andere gesprekken die gestart zouden zijn door Venezuela en die weliswaar zijn aangekondigd, maar vervolgens toch minder hebben tractie hebben gekregen dan aanvankelijk werd gesuggereerd. Dus ik durf me daar niet aan te wagen. Wij hebben gezegd, wij gaan met elkaar als 4 landen de eerste stap zetten. En wij zijn bereid tot die technische verkenning, maar nogmaals, zonder dat dat een erkenning van de verkiezingsuitslag betekent. Bom, lo qual kwam ik probeer zeker te met que we staan toe para tomar nota quanto tempo a tomar nós para nos borrar e autoridade venezuelana na mesa. Nós como Curaçao pedia que nós a tomar o país over como governo, nós precisa nós para abrir para abrir a fronteira com Venezuela. É sabe que tem 2 aspectos, um aspecto na parte negócio, dentro
sentido de palavra, no barco fruta só, etc. Pero hope mais parte de negócio, então de dois tacos na Corsol, nós temos também basta venezuelano que vai back no país. Se você recorda, ano passado, fim de ano, nós sabíamos que o vuelo de repatriação, caminho de qual tem 3 vuelos para ir back, mas lamentavelmente, no momento que tudo isso aqui está claro, a Venezuela disse que, não obstante, tem conversação de ciclo na terceira fronteira aqui, que é a alegação principal da batata. Nós não sabemos, mas não usa também, porque tem pandemia, de qual não quer para ir na EIB back. Então, se você seguir, não usa certa expressão, tá, de que não há certa cooperação de parte do reino, e se põe com a tomar esse tipo de atitude aí, que a perjudicar tanto venezuelano que só, de qual nós precisamos buscar caminho para que da tini não com a bula feboneiro bini, que estava tá inteiro um caos a passar. A autoridade venezuelana no momento aqui de conosting voorzichtigheid e também, para cada palavra que vou expressar, em público também tu vai tomar um ataque contra nós. Então se tu se não tá se conecta apertura que nós temos aqui, que está bem-estar seguro em nosso país também reino, nós temos que ir tranquilo com ele para evitar que não dá pode ser outro, que toda consequência na coisa aqui pode ter. Que vem nesse tá nós estamos cauteloso de expressão assim dentro da direção de Venezuela no momento aqui. Dank u, meneer Pres. Heel kort, Dick, ik moet jullie echt vragen dat om is het een een vraag beetje specifiek korter te voor houden. de heer Hoekstra. De ambassadeur heeft gesproken een aantal 2 weken terug, geloof ik, in Caracas met de minister van Buitenlandse Zaken van Venezuela. Kan u aangeven wat de positie van Venezuela in deze zaak eigenlijk is? Wat willen zij? Nou, wat ik voor nu kan aangeven is dat zij in respons hebben laten weten dat zij ook graag die technische gesprekken zouden willen aanvangen. Dus dat we daar nu overeenstemming over hebben. Maar dat moet allemaal nog wel plaatsvinden. Meneer Erwin Rafaela. Ja, goedemiddag. Ik wil beginnen met een aansluiten bij de vraag van de heer Rick. Als de eerste vraag. Die vraag stel ik omdat ik weet dat dat een punt is dat heel erg zwaar telt op Curaçao over het slavernijverleden. Het is namelijk zo dat ik zie dat altijd als een mogelijkheid om de banden aan te halen, om de relaties beter te doen zijn. Maar als de minister-president van Nederland elke keer met zoveel moeite naar voren komt en de indruk wekt alsof dat eigenlijk geen zin heeft om excuses aan te bieden, dan vraag ik me af of daar in Nederland niet wordt nagedacht over het effect dat zoiets sorteert. Als met zoveel diep nadenken en zuchten laat weten dat het moeilijk is om excuses aan te vragen. Heeft het dan nog zin om excuses aan te bieden? Minister Hoekstra. Ja, wat ik toch onder woorden zou willen brengen is hoe breed, overigens ook bij de minister-president persoonlijk, die ik daarover vanzelfsprekend in de ministerraad, maar ook 1 op 1 natuurlijk met regelmaat over gesproken heb. Hoezeer in de ministerraad echt een ieder zich realiseert, wat ik net zei, de schandvlek van het verleden, hoe de geschiedenis, de goede dingen, maar ook de verschrikkelijke dingen hun schaduw vooruitwerpen naar het heden en soms ook de toekomst. En hoezeer dat ook nog steeds van betekenis is in de landen, in de 3 andere eilanden die gemeente zijn en ook voor velen in Nederland zelf. En dat ook betekent dat we hier zeer indringend over gesproken hebben, dat we binnenkort verwachten te komen met een reactie op het advies ketenen van het verleden. En ik begrijp heel goed dat u natuurlijk graag wil dat ik hier op dit moment er nog meer over zeg, maar ik vind dat niet netjes richting de staatssecretaris. Ik kan u wel zeggen dat we echt daar proberen op zeer korte termijn een ei over te leggen. Tweede vraag, meneer Rafael. Oké, dan tweede vraag, ook aan u zelf. Curaçao of de eilanden zijn 35 vierkante kilometer kwijtgeraakt in de onderhandelingen tussen de Dominicaanse Republiek en u namens het Koninkrijk. Krijgen wij daar iets voor terug? Waarom stel ik die vraag? Omdat ik heb altijd begrepen dat als er onderhandelingen zijn, als je iets kwijtraakt, dan krijg je er iets voor terug. Vandaar dat ik vraag wat wij daarvoor terugkrijgen.
dat punt waar u aan raakt, en ik heb dat debat, ik was verguld, want een paar statenleden waren ook naar het debat gekomen wat ik gevoerd heb met hen en met de Tweede Kamer. En daar hebben we ook met nadruk over dit specifieke punt gesproken. En daar hebben we ook met elkaar, ook zij, het misverstand weggenomen als zou er iets wat eigenlijk van ons zou zijn geweest, nu niet meer van ons zijn. Dat is echt niet het geval. De grens zoals die was ingetekend, correspondeerde niet met de werkelijkheid zoals die... Ik heb het nu begrepen. Meneer Raffaella, ik moet u wel vragen om u te houden aan het onderwerp van de kop. Maar u bent dus niet 35 kilometer kwijtgeraakt. Hè? Daar is echt geen sprake van. Oké. En dat hebben we ook in dat debat, waar nogmaals zeer erkentelijk voor het feit dat daar ook statenleden vanuit Curaçao naartoe zijn gekomen, hebben we dat ook uitgebreid met elkaar besproken. Oké, want ik heb het niet goed begrepen in eerste instantie, maar nu wel. Dank u wel. Bedankt voor het antwoorden. Khalil Guribaldi voor de laatste vragen in deze persconferentie. Khalil, graag stick to the topic. Dank je. Sì, feliz tardi. Goedemiddag. Good afternoon for everybody. I'm gonna try to do my questions fully in English for my own good. The first question I want to ask is, you have spoken in your in jullie afspraken, you have spoken about persvrijheid. Heb ik het goed? You have spoken about that. What are the things you have spoken about that? Because here in our island, in this cell, there are things that are hurting us as pers. Er zijn dingen die ons hinderen in deze perscel. We mogen alleen 2 vragen stellen door een hele persconferentie. En ik wil vragen waarom en wat gaan jullie daaraan over doen? Elke keer komen we bij de persconferentie... Khalil, mag ik je even onderbreken? Nee, ik heb met de collega's van Nederland gesproken. Die hebben me uitgelegd dat het bij hun gewoonte is dat er maar 1 vraag wordt gesteld. Oké, daarom vraag ik waarom het bij ons anders is. Want u had liever 1 vraag in plaats van 2 vragen. Oké, nee, kijk. U had het over persvrijheid. Nee, ik heb de vraag... met excuus voor het programma, wat gewoon heel vol is. Mede omdat... maar ik zou het liefst zou ik weken naar elk van de eilanden zijn gekomen. Die mogelijkheid biedt het schema helaas niet. Er is aan het einde van deze week nog een vergadering met de Europese ministers van Buitenlandse Zaken en de ministers uit Latijns-Amerika. Juist ook om te praten over de geopolitieke problemen. Ten aanzien van de persvrijheid. En als ik gewoon mijn ervaring van het afgelopen half uur moet geven, dan voelt u zich volstrekt vrij om in ieder geval mij alles te vragen wat u op uw lever heeft. En zo hoort het ook. Wat wij meer hebben besproken in algemene zin waar het de wereld aangaat, is dat daar de democratie, de persvrijheid, mensenrechten onder druk staan. En dat er daarnaast grote geopolitieke problemen, maar ook problemen zoals klimaatverandering aan de gang zijn. Waar wij met z'n vieren echt vinden dat we gezamenlijk tegen hebben op te trekken. Omdat dat uiteindelijk niet alleen de inwoners in al onze 4 landen raakt, maar de hele gemeenschap van de wereld raakt. En dat het daarom onderwerpen zijn die onze volle aandacht verdienen. Laatste vraag, Khalil. Sim, Miguel, essa questão pavimento. Me quero perguntar tocante de pobreza, riba 4 países. Como você está atendendo isso aqui? Você está unindo com outro? Como você está atendendo com pobreza? Espera, por 4 contestar. Sorry, pero pobreza está algo dingen país nang mes, nos de papje die buitenlandse betrekkingen al. Oké, dank je. Dan zijn we gekomen aan het eind van de persconferentie. Sorry dat ik hem zo abrupt moet afbreken, maar de delegatieleden hebben echt andere afspraken. Daar moeten we rekening mee houden. Bedankt voor uw aandacht. Dank je pabo atención. Queda seguinos ribanos diferente canal nang ite próximo ocasión.